Pak hem. Ik ben mijn vriend. Ze roept om Heidi. En shut me, jongen. Net grappig. En die. Is toen je zo aan het knetteren? Ik ben gescoord. Goeiemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlag. Ja zo? Ja, we gaan op een paard. En Ilde had er zin in. Waar gaan we al je op de baan, Ilde? Pak je leesjes maar. Ja, we gaan even naar de biep. En even om boodschapjes. Zaak is een boodje met Bente. Nou, verder net heel vol op de planning. Oh ja, Joen had zaken bingo van Broekster Boys. Daar ging dat mee heen. Dan bloot mooi bij Ildau met de bed. Misschien dat ik nog wel even mee ga naar het zaalvoetballen. Want er is een zaalvoetbalwedstrijd. En daar is zaken vervregen als pupil van de week. Hè? Dus misschien ook daarmee. Maar dan maak ik even zien dat nou ja, dat je hier even op Ildau passen kan. Maar we even zien hoe het al hier rent. En alles goed jelke mij daarheen. Altijd een heel georganiseerd met ben, hè? Is wat? Doei! Nou, dan maak ik maar achterom, denk ik. Nou, we zijn bij de biep. En deze keer ga ik wel even checken dat de biep open is. En ga ik de bibliotheekpas mee, was handig. En de boeken. Dus ik hoop dat nou niet misgaan kind. Want vorige keer heb ik wat verstrooid. Beetje te hut van hoer. En nou ja, toen weer de biep dus helemaal dan net hier. En ik heb mijn pasje net mee. Nou ja, we doen hier gewoon nog een poging. Ik moet dus boeken weer inleveren. En ik hier even naar de juf van zaken vragen. Hey, welk leesniveau zit zaken? Ik denk dan kunnen we even een paar boeken uitzieken die hier dan om mij vallen. Ik ken nog wel heel dauw, maar zodat we dat wat stimuleren kunnen. Maar. Dus ik zal op zoek naar die boeken. De biep. Gaan we er binnen, Milda? Oh, ik is daar mooi zitten, hé. Dat is grappig, ze had het al in de gaten van, hey, waar we heen dan lezen met wie voor. Waar gaan we zitten? Derde? Bal? Dat is van Kikker, hé. Kikker leert vormen. Kikker leert vormen. Het is mooi weer. Zullen we vannacht gaan kamperen? Ja, roept Beertje. Ik wil niet ver weg hoor, zegt Eend. Rat, mogen we jouw tent lenen? Roept Kikker. Rat lacht. Oh, dat is goed. En ik denk dat mijn tent graag naast het huisje van Eend staat. Eendje, Beer, Kikker en Rat. We zetten hem samen op, zegt Rat. Ja, Eendje. Nou, die is wel leuk. Maar omdat die even leuk is, toen maar weer lezen. Dan zal ik even een boek van zaken leren lezen. M-traaien en... Oh, shit. Hier. Oom Stef past op. M-traaien en E-traaien. Ik ben niet lief. Ik ben mijn vriend. Ze roept om Heidi. En shut me, jongen. Net grappig. Samen lezen. M-traaien. Een kat in de bus. Oh, dat vind ik ook grappig. Dit is M-traaien. Nemen we die mee. Wieg niet weg, juf. Maar ik even iets wijzen wat hij echt leuk vindt natuurlijk. Dit ziet er ook wel stoer uit. Over dino's, ridders en nog veel meer. Agent en boef. Oh, dat is wel grappig. Nou, ik denk dat ik zo van zaken wel genoeg ga. Misschien nog even een leuke voor Ildau. Hé, Wiefke. Welk boek was toen maar van Kikker? Was toen die mij, hè? Neemt men die van zaken mee en krijgt u die? Ja? Ja. Okidoki. Nou, we hadden boeken binnen. Ildo had onderwijs haar boek nog even verruilen van de oren. Had de handen vol met die liedjes. Maar we gaan op naar de winkel. Nog even het boodschapjes helpen. A few moments later. Nou, we hadden buiten binnen.
Ik zoek wat meer Helly, maar het weer wel zo allemachtigste drok. Ja, levensje. Banaan. Het weer wel zo allemachtigste drok. Dus ik ga de nodige dingetjes helpen. Pampers moet sowieso en even wat eten voor jou. En dan denk ik van Helly, ik moet de rest nog. Want het weer echt koest door de kappen worden in. En dan ga ik er al voor je zomer in. Ik is dat hier normaal bij de kappen. En ik kijk je muntje van de kar, dat is hier gewoon mij. Nou, dat is echt net een skiedeurig. Dus ik ga de basisdingetjes, dan red ik me eerst weer. En dan geven we nou lekker op hoes om uit. Lekker? Oh, lekker, lekker, lekker. Bananengek. Ben je stil? Is er stil? Ja, zo. Tjoh. Tjoch. En dan zo. Tjoch. Goed zo. Het grote Nijntjeboek. Oh. Wat het Nijntje om? Tuinbroek. En dan maar hier. Schoentjes. Tja, schoentjes. En sokken. En een shirt. En een jurk. Die ken ik nog hier. Is die het me? Die? Die zie je. Met hoe zien die? Oh, welke jurk is toen mooi? De gele of de blauwe met stip? Mijn blomkes. Wat hebben we hier? Dit is als het sneeuw valt. Oh, dan moet de sjaal om, juist dat? Als het sneeuw valt, moet de sjaal om en een moeds op. En als het warm is, dan gaan we in de zwembroek. Nijntje. Ja, dat is hetzelfde. Nijntje. Zullen we ze dicht laten? Zo, dicht. Die dicht. En die dicht. Is toen die dicht? Zo, dicht. Go je verder. Oh, in het watersteun. Op de rekstok. Oh, kopje toemelen. Hoe de kop. Wat zit erin? Wat is je onderriem? Paralskaats, nee. Nee, die woont net. Die ken het hier. Dit is mijn touwtje springtouw. Springtouw. Lekker springen. Zo spring, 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 spring. En die. Wist toen je zo aan het knetteren? Ik ben gescoord. Nou. Anders je in de kont, denk. Maar goed dat we naar je pampers hellen gaan. Nou, ik zit eerst eens een keer de kon, ja. Boef. A few moments later. Hallo. Koeketje, mijn best. Hallo. Piet. Hey. Hoi. Hoi. Kom. Denk hem hollen. Denk hem hollen. Oeh, kind krijgt. Kikkeboel. Hey, daar ben ze. Hey. Maar waar een zaak op, Helly? Oh, ga zo vat. Doei. Hoi. Doei, doei. Denk hem hollen. Heid. Waar ben ik? Mem. Nee. Mem. Ja, net hij toch? Mem. Een beetje lastig, hè? Mem. Hilda. Nou, zaken. Hoe ben je het? Leuk. Was een leuke midje gewoon die bente? Ja. Wat gaan we al je bedijn gewoon? Mijn bente en haar broers games. Games, ja. En mijn de Barbies. Maar de Barbies. En je meen ik nog ergens in de Westen eten, Erik? Mac! Naar de Mac. En deze heet Oh. Dondo's. Dotsen. Ja, dan staan, of mast. We staan eerst naar de bingo van Broekste Boys. En daarna ben je op pupil van de week in zaal. Ja. We kunnen
nou inderdaad maar vast omkijken. Zo die voetbalklein verstaan. Ja. En heel door een prinsesjurkje. Ja. Nou, mooi, dat is zo mooi met je jongens, joh. Ja. Leuk. Mama Sjen, wat Ildo van Bente kregen had. Een pietenpakje. En ze hadden iets. En een mooi jurkje. En waar is die hobbelen? Oh, die vindt Jiske ook wel leuk. En de hinder. Zullen we het jurkjes passen, Ildo? Wat denk je, stafzoger? Wat een mooie. Wauw, nog eens een rondje draaien. Draaien, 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 draaien. Kun je een rondje draaien? La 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 la. Wat is toch mooi, man. Wauw. Hey. Nou, heel nou. Wat zou je me helpen? Even tussen de voetjes, man. En go. Ja, Goed Jusje. zo! Goed zo. Jiske, Oh, oh. Wauw. Dit is cool. Die potjes. Echt zaad in, hè? We hebben hier echt zaad bier in. Ja, ze gaat er aan de knibbels heen. Echt zaad bier in huis. Goed zo, Hilda. Nou, Nou, bedankt, Bente. Nou, we gaan eten achter de kiezen. Jelke en Zaken ben naar de bingo. Het is dus zo goed plakken, meid. Shit, men plakt hem hierop. En hier is nog eentje. Goed zo. Ik zal Ildo de pyjama even aanwaan. Oh! Ik ga net al heel naar het celhoek. En dan ga fleskleermaatje, dan gaat hij lekker op bed. En dan breng ik even de babyfoon bij Ilse. En dan ga ik aan om 8 uur krekt even om het hoekje zien bij Pupil van de week. Ik beloof net de hele wedstrijd, want eigenlijk ben ik wel ganz kapot. Maar nou ja, Zaken had, die had het zo'n paar keer zal je vregen. Dan kan ik eigenlijk je nee zeggen. Dus ja, krekt even op het hoekje zien. Even dat hij de aantrap docht. En dan ga ik daarna gauw naar huis en poortjes omheen. Want potverdik heb je mijn Duitsje wel. Dan ga je eigenlijk niks bedenken en toch zit het zwet weer op gebed. Nou ja, het zal wel die nog net heel veel zoenens wezen. Ja, wief? Nou, je sporthal hier in Den Bosch. Nog nooit jij er binnen was, dus ik ben wel nieuwsgierig. Kijk dat ik mooi even zie. Als het goed is, komen Zaken en Jelke er zo onder. Dan moet Zaken nog even omklaaien. Ik geloof dat er nog een oor shirt aan krijgt of zo wat. En dan, van wie komen ze er al? Ja. Hey, jongen! Hoe gaat het met de bingo? Hier is wat man. Wat? Prijs, jongen. Wat leuk! Dus voor de bingo kaart vol. Leuk man. Weppen, zeg maar, hey, hoe is dat? Weppen direct nog. We hebben geen madonna in heen. Ik heb iets in mijn hoofd, hè? Wat gaat er van Zaken? Het is koppen. Voetbal. Voetgolf. Wat leuk. Ja. Pupil van de week. En Jere? Oh, je zit er op. Go. Wat leuk. Ja. Nou, zullen we hem dat bewaren? En dit hier is nog gekregen? Ja. Jongen, wat een feest. Ja, je had er zin in. Ja, dat is naar de zaal. Nou jongens, een mooie zaal. Prachtig. Later. Ah jongen. Had je zin in? Ja? Hey, succes vooral, hè? Zet hem op. Dankjewel. Hey, succes. Hij komt erom. Alsjeblieft. Hoi, ik ben Garis. Zaken, kijk aan. Dank u wel. Wat leuk dat jij achteraf moet zetten. Mag ik nog een look opmaken of mag dat hier niet? Ja, dat staan we meteen al voor. Ik sta achter de klok, dus ga ik even. Dat weet die man met die willen. Kunnen, kom aan, dames, gaan de zaal in. Nog een keer. Pak hem. Pak hem.
Vrije wedstrijd. Hé maat. Als een goal maken. Nee. Kijk dat is! Hey, wat leuk! Ze spul even paard, echt superleuk. Ik vind het wel mooi dat ze zoiets doen. Dat stimuleert de jeugd hè, om dat sport mooi vol te houden en het leuk te vinden. Dus, nou ja jongens, dit weer een duimen van alles en nog wat. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chill op te downloaden voor op een tablet of telefoon. Want naar je vlog. Hey hoi!